Taal is aan verandering onderhevig. Nieuwe of geleende woorden ontstaan in ons taalgebruik en worden toegevoegd. Tegelijkertijd verdwijnen ook woorden. Als we willen dat iedereen erbij hoort en gelijke kansen krijgt, zijn er woorden die we beter niet meer kunnen gebruiken. In 2016 werd door de WRR en het CBS het woord allochtoon bijvoorbeeld vervangen door persoon met een migratieachtergrond. De woorden slaaf en blank zijn ook niet langer wenselijk. Je wordt immers niet geboren om verhandeld te worden en blank betekent rein of schoon. Tot slaafgemaakte en wit zijn daarom passender. Waar we mensen wit noemen, noemen we mensen ook zwart. Niet iedereen vindt dit passend. Twijfel je? Check het even bij de mensen die het betreft. Van sommige woorden weten we dat ze een koloniale oorsprong hebben en dus machtsdynamiek impliceren. Eskimo of Indiaan, gegeven namen, gebruiken we daarom niet meer. In plaats daarvan zeggen we Inuit of inheems, zelfgekozen namen. In plaats van halfbloed kun je dubbelbloed zeggen. Je bent niet een helft van iets, maar een belichaming van meerdere culturen. Schat cultuur op waarde en wis met woorden de geschiedenis en de uitwerking van de geschiedenis in het heden niet uit. Denk na over het effect en de impact die woorden en taal hebben. Lees je in, spreek elkaar respectvol aan, toon moed en durf te twijfelen.